Shug. Gus een Brochan la. Uncle David. Bí ma ahar a láhhars mu dhéin. Coig dó í an neag den brege ó cinseoch rí. Erich na Greine had a chur Epstein laf na be a hen sa dad masse do holle. Nu a mi ogs munning mi nach eak. Bechen grak a venster ut de show ach. Hol wa is a chwala mi me dhéin a hockey op a jam. Fuwid ik in gale, the North Sea oil sail. Hulst mi KL David Moore. Le traki Turkish ach roin ho potpi. Le by je hof funky murtale Hajage good na grosho kutchiken. Hajage cool at block a gol ruttiken. Change Google lock gorsturen in ach en smuut gorach. Agus bi tunen. Shug. Giro gasser in your fleeking snaky. Crazy motherfucker lation in your Christy got meshed up when it was all in the jar. But Celtic came along, busted Glasgow was got. As a bank machines, it have a live room heen. Nu er je overdrikken op voor gewoon oor bij a skilien. A physical let in je elfig na gelddag. En je een real te zakken rudishation smaak. So they han is te, nu er he hun polis. En je blullen akkum sa brino galikraam. Go aan, sani in traum. A wie is meer skrif och raum. Galig vriesje en sjarne galig zei hiestje. Vatten en sjarne fuck op bels en bieetje. Som een gran nakke voor de venes kotter op dak. Ik hoor daar hoor ik zo zeggen shane naar mijn daar in jou. Slantje va, say slantje va. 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 Juist.